Geert, Ja. op papier wie het een topper. De nummer 1 en de nummer 2. Ja. Het wordt een deceptie. Oh ja, wie het echt samen in? Het liefst 3 in. Oh. Trouwens, de speciale gast aan tafel. Oud-trainer van SC Heerenveen, Foppe de Haan. Ja, ja. Het was zelfs alles te krijgen, maar die hele speciale wedstrijd. De helden van SC Heerenveen. Ja, Oud-spelers komen alle wel waarom uit Abelense stadion. Schitterend. Op welke speler verheugt Sto die het meest? Oeh, Pranjic? Pranjic, was die de beste? Ja, mooi keer het maar wijs. Ik vind het wel prima. Aan tafel. Oké. Heerenveen komt net verder als een league speeltje in Heracles Almelo. En Cambuur krijgt werkelijk een pak slaag van Volendam. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Een hele rappe 1-0 voor FC Volendam in de 6e minuut van de wedstrijd. Weer een doelpunt voor Volendam, 2-0 in de 31e minuut. Een doelpunt van Henk Veerman. Ik heb het idee dat Heracles nou wat sterker wordt, jongens. De keersmaker en daar, oh ja, dan is het wel 0-1. Want dan is het op het talent bij de vingertoppen. En dan is het 0-1 toch Jis Hornkamp. Het is nu de 46e minuut, we zijn 20 seconden onderwijs en het is 3-0 worden. En ja, 4-0 voor Volendam. En wat kan je dat komen? Hoort hij die bal binnen? Ja, doelpunt, ja! Marcus Linde! Ja! Ja, en hier aan tafel Geert van Thun, Roel de Vries en Foppe de Haan. Welkom, mooi dat jou er binnen. Nou is er nog altijd net een nieuwe trainer ongesteld bij Heerenveen. Dat klopt, ja. Vernuivert jou dat, hè? Nou ja, ze maar de tijd van hem, maar ze volle tijd hadden ze net. Nee, Ja, nou ja, dat is natuurlijk hartstikke ingewikkeld, dat snap ik wel. ingewikkeld met trainers genoeg. Ja, is dat zo? Nou, ik heb een listje. Frank de Boer, Hans de Koning, Gert Heerke, Sjaak Polak, Jan van Raalte, Timo Klompen, Kevin Hofland, Hedwiges Maduro, Henk Herder, Gert-Jan Verbeek. Ziet je maar uit. Ja, toch? Maar klopt dat al hier? Ja, die ben alle hier eventueel wel beschikbaar. Ben die al hier bevoegd? Ja. Die hebben alle hier de papieren. Team ik? Dat volgens mij al. Nee, team Nee, net. team net niet? Nee, team net. Ja, verhaal had hij nog steeds. Jan van Raalte, ik blijkbaar ik de papieren. Ja, maar je mag het wel heel de tijd updaten. Ja, Je maakt punten, Helly. Ja, maar punten, ja. Maar jou had de punten ik nog. Ja, ik had een punt nog. Hoe doet dat eigenlijk? Op internet. Zo nou en dan is er een e-learning cursus die via de voetbaltrainer wat hij leidt, die hebben dus een heel programma. Ja. En dan kan je gewoon inloggen maar eens wat betalen en dan door zo'n cursus. Hè. Dus kijk, als er is een nummer. Dus ik ben lid van Coach Betaald Voetbal. Dan log ik mijn naam in en dan kijk ik precies hoeveel punten ik heb. Wat ik al een jaar en die en na. Nou ja, en dan zie je ook, ik maar 3 punten. Dan doe ik een cursus voor 3 punten. en dan kijk ik naar de jaarvergadering van. En er komt Ja. dus altijd een spreker of Precies, recepties in en dat soort dingen. Nee. En dan komt het tweede deel, is gewoon de hiervergadering. Of voorjaars- of najaarsvergadering. Ja. En dan het tweede deel, dat is dan komt er een demonstratie of een spreker of wat dan ook. En dan krijg je afhankelijk van wat er gebeurt 3 of 4 of 4 of 6 punten voor. Ja, Dus ja, als je ja. gewoon een beetje je eigen agenda bij horen, dan is het vrij makkelijk om die punten Ja. Het is geen reden om precies wat kennen. Waarom hou je Ja. dat er stiekem toch wel bij nog? Nou ja, gewoon omdat ik het interessant vind. Ja. En ik zelf ik wil regelmatig nog een verhaal of een cursus, met name via het CIO's. Daar is ik naar de voetbalopleiding. Dus dan ben ik een soort gastdocent, dan heb ik een verhaal. Nou, en degenen die komen, die krijgen er ik punten voor, maar dan krijg ik er zelf ook punten voor. Want dan ga ik er nu weer hoe uithaft. Ja, zij werken het. In elk geval, een heel soort trainers hebben ik al nee zijn. Die willen eigenlijk net trainer worden van SC Maar nou, Heerenveen. dat lees je even. Ja. Wordt dat zo ruksigloos aan de kant geschoten? Of Hans de Koning. Ik denk dat je Hans de Koning bellen, die staat die ligt nog in de auto. Dan is hij er al. Ja. Oké. Ja, toch? Ja, Ja, dat is eigenlijk het is wel de bedoeling, Fabber, daar staat er dan toch een soort, op zijn minst een liedsoordeeltje voor jou, dat wij een naam erin gooien. Ja, maar ik vind het moeilijk om horen. De koning is vooral mij heel lang het beeld. En die heb ik net in de eer van iemand die dat heel goed doen kan, denk ik. Sorry, Nee. maar ik help je eventjes. Wat zitten we hier nou over Hans de Koning te praten? Ja. Dat gaat toch helemaal... Ja. Oké, Henk Herder. Nou, Zit in de oké, riet van dat is commissarissen. Ja, even ik vallen. ken in de raad van commissarissen. Die had de papieren.
ABC'tje. Ja, ABC'tje. Nou ja, met ik had geen idee. Dus maar het zitten dat Riemer en ik daar wel zo hebben, want we hebben dus zo dit soort dingen. Is Henk u net passeerd, want ik heb vanuit dat Henk gewoon in de rie van commissarissen zit. En die werkt hier in de gevangenis. Ja. Maar jouw derde antwoord op, is hij u passeerd? Is dat een volmondige ja? Ja, ik vind dat Henk er net van in aanmerking komt. Nee? Nee. Oké, ik net om het 8 wedstrijden te doen. Ja, nou ja, als je wat je dwaan kennen, heb ik onderhand begrepen dat je je benemen op 28 of 29 april, dan ontslaag je hem, want na je maart of na je maaien tot het eind van de competitie is dat voorbij. Want dan ben ik kan er eigenlijk allerlei omstandigheden zich voordoen dat je net meer hoeft te voldoen aan die regel. Dus dat is. Dus dan beneem je een nieuwe trainer. Ja, je ontslaag hem en dan ging je gewoon trouwens dat het nou is. Ja, Henk Brugge. Maar de vraag is wel of de tuchtcommissie dat pikt. Ja, maar joh, ik had er wel. Ooit heb ik zelf nog een rol gespeeld in deze regel. Want ik ben voorzitter van Coach Betaald Voetbal geweest. En toen hadden we een periode geweest dat trainers heel makkelijk ontslaan waren. En dat er een heel schoot worden van ernaar kwam. En toen hadden we Jan Reker en ik. En voor mij wie Erik ten Hag er ik bij. Hebben contact zocht met de KNVB. Zei van, eigenlijk ken je het net. Dus je wordt ontslaan. En dan hebben we dus een soort limiet hebben. Dat er binnen een bepaalde tijd waarin je komt. Dat is normaal. Want dan stellen ze het eindeloos uit en dan gebeurt er niks. Nou, dat wint het mee eens. Dus dat is deze regel kwam. Maar deze regel is net bedoeld voor iemand die zelf voorgeeft. Van per se zelfvoortgang. Ja. En is net ontslaan, want dat is eigenlijk een soort bescherming voor degene die ontslaan waren. Dan maak je een afspraak, hij wordt ontslaan, maar hij wordt beschermen. Dus het wordt net een heel schot wat ernaar komt. Dus deze regel is nou eigenlijk, hij is wel van toepassing, maar, maar ik vind dat je daar even genuanceerder als je hem had. Dat is één. En twee is van, Hans maar had vragen, wat is dan de boete? Dat weet net in. Nee. En dus wat is het? Is het een yield? Of is het een berisping? Of is het een puntenaftrek? Of, dus net in weet wat. Want dan ben je een overtreding. Dan komt die licentiecommissie of strafcommissie of wat en ik bij me kan. Gaat er over vergaderingen. Dat wordt ik 14 dagen. Ja. Dus er is niks verslijn. Het is volgens mij hartstikke nooit gebeurd. Nee, maar je mag het risico net nemen. Nee, maar het risico net nemen. Vast in je jongen en dan zouden ze nou puntje eraan. Dat is natuurlijk een grote angst. Ja, nou goed. Henk Brugge in elk geval. Ik heb hem oude vreten en vregen. Het kan Henk Brugge net lang genoeg worden. Even jaren. Nou, voor mij mag het nog wel even duren hoor. Nee, in mijn rol zoals ik hem nu heb, vind ik het hartstikke leuk. En nogmaals eer dat ik dit mag doen. Voor de club is het wel het allerbeste dat het zo snel mogelijk dit er ook komt. Maar als ik heel egoïstisch mag zijn, dan ik vind dit ook wel heel erg leuk. Dat zei Henk Brugge. Vlien Wieke, toen hier Roelof, Joop Wortman, nog het lumineuze idee om jou als een soort van stroomman dan op de bank te zetten. Een beetje bij de pionnen sjouwen en dan gewoon Henk Brugge het zwieren werk van te litten. Goed idee van Roelof? Die wel iets nuanceerder. Je begrijpt natuurlijk wel dat ik dit net zijn heb. Is gewoon een slecht idee. Slecht idee? Ja? Ja. Want waarom is het een slecht idee? Dat heeft Roelof natuurlijk wel vaker, maar waarom is dit specifieke idee slecht? Ik kan zeggen dat het een slecht idee in huis. Nee, die maat van die Rood. Ja. Maar blij dat je dat toch. Ja, nou ja, maar ik vind dat je nooit stroom aan wezen moet. Dus dat je door het net, dat is buiten kijf. Maar dan moet je het echt doen. Dus oké, ik door het tot het eind van het seizoen. En dan krijg je wel in een soort Ferguson-rol of zo. En die trainers ontwerken of wat dan ik. Maar ik wil het gewoon niet meer. Nee, nou ja, je komt in de sneeuw en zit je weer op de bank. Misschien begint het wel weer een beetje te kriebelen. Dat zou best kennen. Maar wat ik wil zijn heb, is dat stel nou dat de situatie hem safat dat ze puur alleen nog een diplomaatje nodig hebben. En ze willen verder zo hard als het is. Ja, dat was het liefst, denk ik. Ja. Zoen je daar dan even in staan? Nee. Nou ja, ik had een diplomaatje, dus formeel ben ik het, maar ik dof je er niks. Nee. Het is puur alleen nog maar voor formaliteit. Daar ben ik net voor in. Waarom hè? Nee. Ja, dat vind ik... Ik alleen nog een papiertje. Ja, nou ja, maar dat vind ik wel met je oren, meestal taal van je oren. Zeg van nee, je maakt je gewoon aan de spelregels houden. De spelregels dat je dan hoe je net elke dag te trainen, dat snap ik wel, want je kan ik gewoon met het programma delen. Zo.
Maar ik vind dat het voorbij is. Ik ben ook nou dingen door die intensief binnen. Dan ben ik gewoon burger dan vroeger. En, want ik word gewoon ouder. Het lijkt net zo, maar het is wel zo. Liek het net zo? Ja, maar dit was zo. Oh. Ja, nou ja, ik vind hoe het nou gaat bij u, zeg maar zeggen, vind ik meer dan prima. En ik wil er helemaal geen druk meer op hebben. Zo. Goed zo. Nou ja, komende sneuren, dan zit je in elk geval wel op de bank. Ja. Bij die speciale wedstrijd van Helden van Heerenveen. Ter ere van het 30-jarig jubileum van het Abelense Stadion. Waar zit er bij jou in de spits? Waar begint er in de basis? Daar heb ik er net echt toen uitgedacht, maar ik denk van Samaras. Samaras in de punt van onval? Ja, maar ik heb wel meer. Tamer is er ook nog. En Aalbeck... Maar ken die het al heel langer dan 10 minuten vol, hoor? Ik denk dat Aalbeck een beetje fit is, dat ik met Aalbeck begin. Aalbeck beginnen? Ja. Oké, dus voor de mensen die een kaartje hebben, Aalbeck die zit in de punt Ik van wil onval. 50 hier. Aalbeck is ook Ja, wel weg. Aalbeck die zat er wel heel fit uit, moet ik zeggen. Die had, en Jellielien had er nog een keer een dag op visite geweest. Had er zijn verhaal nog een keer verteld. Ja. Hadden we alle mooie goals van hem gelezen. Ja. Ja, dat is wel heel bijzonder, ja. Zeker. Nou goed, maar ik heb wel Jet van Gerald Sibon. Die heeft zo maximaal een kwartier, 10 minuten. Sibon? Ja, Sibon. Begint hem nou te beschermen. Dat denk ik wel, ja, dat denk ik wel. Jongens, we hadden stellingen. Ik heb voor elke nieuwe 2 stellingen. Dan maken we antwoord op Jan. En dan kunnen we de letter altijd op waar we omkomen. De eerste is van Roelof. Roelof, ik ga mij kostelijk vermakken bij de wedstrijd Heerenveen-Heracles. Nee. Geert, Sander van der Eyck is echt een waardeloze skizochter. Hij het was butterflies. Dus een ja. Foppe, als ik heel eerlijk ben, vind ik mijzelf soms een oud-zeur. Ja. Geert, Remco Balk, had hij een geweldige wedstrijdmentaliteit of had hij het IQ van een dakpan? Oh my god. Nou, wat die wie heel onhandig. Dus dan zit al er wel dat laatste van Maatje willen. Maar dan vooruit dan maar. Dakpan? Ja, doe die Dakpan. Maar- Roelof, van alle spelers die er komen, verheug ik mij het meest op Igor Korniev. Ja, Ja. daar heb ik echt zin in. En de laatste is van Foppe. Henk Brugge is een toekomstig trainer van SC Heerenveen. Ja. Ja, nou ja. Als hij zien hoe het nou doet, dat het heel redelijk vind ik. Jongens, ben wie is mij hem? Nou ja, en dat is ik heel belangrijk. En wat ik hoorde in de krant van Oerum lees, nou wat hij verteld had, denk ik van oké, dus wel iemand die zijn instelling had die past voor. Ja, hij komt vanuit het onderwijs, speciaal onderwijs. Ja, hij is geduld, hè. Ja. Hij leert mij moeilijke ben om te gaan. En voetballers bent te vergelijken met een moeilijke band? Ja, vaak wel. Ja, vaak wel. Vaak wel. Ja, ik ben heel erg, maar ik ben natuurlijk wel haast al je wat ego-trippers. Nou ja, en die zijn maar er wel goed mee omgaan. En als er geduld voor hast, en er heeft wat ervaring in dat soort dingen, dat is echt trots uit hem hast, dat is net niet nadeel. Misschien is het managen van zijn team erom omgaan. Het is empathische nog wel belangrijker dan 4-3 of Ik vind beide belangrijk. Oké. Dus maar verstaan van voetbal, maar verstaan van methodiek, hoe ze het opbouwt. Ja. Maar het gaat om mensen. Dus die mensen die must kennen. En erkennen en herkennen, dat is eigenlijk het beste. Hè? Van wie ben het en wat ken ze goed en hoe ging het er dan mee om? En dus eigenlijk best een soort facilitering van de kwaliteit van de spelers. Nou, ik denk dat je nou dit uur lang wel weer een puntje bij krijgt van het voetbal. Ja, zeker. Dat denk ik. Dat denk ik wel. Ja, zeker. Dat is heel Ja, net. ja. Nee, maar nog even over Henk Brugge. Die Erehaag, wie misschien net verstandig. Maar hoe hij hem... Ja, maar dat hoe komt je? Ja. Hoe komt hij, ja? Ja, dat komt je. Hij werd natuurlijk zelf ook hartstikke bleed. En toen was er weer omlutsen en toen wist hij net wat dit gebeurde. Ja, het is net... Dit is het Joey Wolleshoek aan. Nee, zo net. Nee, ik had wel eens een ereronde doen. Maar dan, dat wie met Minowski, of bij de Champions League ook. Ja. Nou, dan ben ik wel mensen die dan zeggen van, is ik egoïstisch. Dat wie het net, maar goed. Hij deed dan letter speed van, want die eerder ken ik ook nog wel. Dat wie toch een prachtig mooi moment. Ja, dat wie hartstikke mooi, ja. Ik kan me er wel een moment herinneren dat we zien een spandoek maken, maar de tekst nooit meer Cambuur. Ja. En die kennen het ook typa kriegen en die joeg nou die Jo. ik, en En die- Jo stiet hem op een foto. ja, Ik heb geen idee wat er op die ik spandoek weet- stuurt. nee, Daar kom je niks aan dan. Nee. Maar dat ben ik voor die dingen. Toen komt je. Ja, dat komt hij dan. Ja, dat achteraf. Maar dat hij net in de gaten gebeurt je dat. Maar ik denk dat dit ik en ik vind dat het volstrekt verkeerd uitlijn is. He, dus het waren vertaald over een middelvinger van Persie. Dat wie dus absoluut net. Dat wie gewoon het moment, die wedstrijd, hoe die wedstrijd roen.
En die goal, die drieën en Aukert wat. En toen nog 3-1. En dus weer een soort euforie die ontstond. Iedereen hartstikke blij. Maar goed, maar ik het feit dat Van Persie de club toch wat in de steek liet net, dat speelt ook een rol. Ja, dat speelt natuurlijk wel een rol. Maar dat wie net dat enorme feest vieren. Dat hier mij Van Persie misschien van 5% speelt dat een rol. Maar voor de rest weer het moment. Hè. Ja. Ja. Ik heb weer een pot onerger gewoon analisten en journalisten in vooral landelijke media. Die daar gewoon maar vol gas in ons knallen. Van ja, schandalig, belachelijk. En Heerenveen moet echt in de spiegel kijken. En weet ik veel wat ze al in het zijn hebben. Dat denk ik jou een oordeel. Terwijl je me complete context totaal net witte. Nee. Want zo wie het dus helemaal net. Maar vind je wel dat Van Persie Heerenveen in de steek liet net? Ja, natuurlijk had er ik zin op zijn. Net dat er direct van de HC in de steek is, maar direct dat ik het verrekte jammer vind. Ik zeg, want je bent aan een weg begonnen. De best ergens op een kwart van was graag worst. En dan stoppen ze ermee. Ja, nou ja, en ik kan me wel voorstellen dat er heel graag naar Feyenoord wordt. Dat komt ik maar 1 keer in. Maar goed, als het Tros het hier, dan wie er misschien nog een hier of Oorlier West. Dan wie de Feyenoord die eigenlijk toch wel komen, hè? Denk ik. Hij leest is een mappentje Feyenoord. Vind je dat? Nou, ja, dat weet ik niet. Ik ging zelfs maar in die situatie staan. Ik had ooit een keer, toen ik bij Drachter Boys, zei van ik bleef zo. En toen kwam ACV. Dat was toen de top amateurclub van Hart van Nederland. Ja. En ik ben jong trainer en ik dacht van dit is mooi. Oh, je hebt Drachter Boys in de steek liet, ik jij het al. Ja. Ja. En toen kwam ik notabene naar het bestuur daar en zei van dit doet zich voor. Wat vind je hem? En toen ben er een of twee in het bestuur, daar ben ik dus contact mee. En die zeiden van, oh, dat moet je doen. Dat is een kans, die krijg je nooit weer misschien. Dat moet je doen, dat gunnen we je van harte. En wie dat in het seizoen? Ja, nee, dat weer op 3/4 van het seizoen. Ja, precies, ja. Nou, en toen oké, dus toen gingen we terug. En toen kreeg het bestuur kreeg ruzie, de roer. Dus ik kreeg ruzie met mij, weer groot, maar die spelers die weer al in gedoog. En achteraf dacht ik van, dat ging net waar maken. Wat hing je achter nooit dan Wolt van Matten? Ja, gewoon blijven. Gewoon blijven. Ja. Contract is contract. Ja. Wie een voorzitter, wie brandstofhandelaar. Ja. En zei als er een schip met kooks onderwijs is, dan kan ik net zeggen van, je moet in Lemmer weer omgaan, want ik had kocht. Dus ja, dat was een argument. Hè. Ja, een sterk argument. Ja, een sterk argument. Maar nog even over Henk Brugge, want Henk Brugge is zijn contract er in het Echo. Ze zijn al wel in onderhandeling, met elkaar. Maar ze willen eigenlijk eerst die nieuwe trainer willen ze vers lezen. Ja, dan komen we natuurlijk toch bij de onvermijdelijke vraag. Waar moet nou die nieuwe trainer worden bij Heerenveen? Op de langere termijn. Op de langere termijn, ja. Ja. Vinden wij er nou vanuit dat het Henk Herder wordt voor de rest van het seizoen en dan na dit Daar seizoen? kunnen we net samen vanuit gaan. Waarom gaan we daar vanuit? Nou, nee, dat is weer een vraag. Nee, ja, Henk Herder. Als Henk Herder de papieren had, liep het mij wel logisch. Maar het liep het mij ook logisch om Gert-Jan Verbeek te bellen in Big Leagues. Ja. Maar dat gebeurt net. Voor 8 wedstrijden. Ja, dat is er. Ja. Maar ik weet dat Gert-Jan, Gert-Jan, dat weet ik wel. Ik ken hier sinds ken, bij wie ze spreken, oké, de komst voor 8 wedstrijden. En als het goed gaat, of we moeten leren samenwerken, en het klopt, of het gaat terug, dan oké, dan doen we er hier achterom. Hè. Dat weer, volgens mij Gert-Jan zijn eigen insteek, zo ongeveer. Maar ik denk voor 8 doet het net, ja. Voor 8 wedstrijden nee, hij wil langer. Hij wil gewoon een optie van nog een hier. Ja, bijvoorbeeld. Of gewoon dat wat ik nou zeg. Ja, hè, van dat het bevalt van beide kanten. Ja. Maar als er dan niet tussen Bob mogen praten, Verbeek en de club? Verleden week had Ferry de Haan een gesprek gehad met Gert-Jan. Hij had er Gert-Jan volgens mij vregen. Ik weet net al eens zeker, ja, maar vregen van hoe die in de club moest. Dus ik al alle oren dingen over tafel gaan wezen. Dat weet ik net. Nee, maar heel stiekem, hij je nog wel een primeur, jong. Nou, onus. Dat ze mij elkaar een gesprek hadden. Ja. Nou ja, ik weet niet dat het een primeur Maar is. dat vinden wij een primeur. Ja. Maar het is net zo, dat wil ik eerst of al benadrukken. Dat bij mij Johan Hansma zei. Johan Hansma die zou net goed lezen, want wie wordt met Riemer. De hart wordt met Riemer West. Maar dat hebben ze op een fatsoenlijke manier al jarenlang uitpraat. Dus dat is voorbij. En Gert-Jan die komt dus door deze wedstrijd. Er was elke 3-4 dagen in het stadion. En daarom iedereen is lekker vriendelijk en opgewekt. Dus ja, en als je dus zegt van Gert-Jan waarin met die praten, nou dan doe je dat toch. Ja, maar bij Johan Hansma, dat is net per se richting Riemer of iets dergelijks. Maar Johan Hansma, en ik vind dat we de ski dus net via te maken, had natuurlijk wel in een tijd
directeur was bij de club, wilde de club in brandstieren. En het was een ontzettende angstcultuur heerste bij de club. En hij kees doe van degene die van die angstcultuur zwargen. En ik vind dat mij net samen vierten. Nee. Maar je kan wel, je bent een grote meester mij bekwam. Ja. Dus je kan zeggen van, daar weet ik het net maar die jongens hebben gedoog over gewoon. Maar nou gaan we even de tien met ons, doorbestoors, ik denk een oors over, we gaan even zitten en we praten erover en dan jou we elkaar een hand is klaar. Zo je het eigenlijk jet het toch zo. Je hoeft ook geen rancune te hebben of hang je te blijven in die dingen die ooit gebeurd werd of zo. Hoe vaak als ik gewoon volgens mijn speler, dan ben ik lullig op, maar ik trammelaan, ben ik totaal net minus. Ja. En dan later dan gaan we zitten en zeggen van oké, nou hebben we het er nog even over. Waarom wie ik zo lullig op die en waarom reageerde stoder zoals reageerde. Nou ja, en dan praat je dat uit en dan oké, dat is acceptabel klaar. En als er dan wat hing bloed, dan had je er allebei de les van. Ja, maar dit komt natuurlijk wel over iets fundamenteels. Hè? Dit wie net alleen nog maar van oneenswijze oer hege druk zetten of te let komen op de training. Dit ging wel daadwerkelijk oer. Nou, meesten hun baan, hun hypotheken. Dat wie nogal wat. En hij, dat had ik al een paar keer zijn. Hij kiest wel voor de Robert Veenstra in die tijd. Ja, maar op een gegeven moment kun je wel zeggen van Santer over en we geven. Ja, maar dat is de vraag natuurlijk. Ja, als er nog steeds personeelsleden binnen die club die dat meemaken hebben. En Johan Hansma, die stier van heel iets oors Westover qua principes en verstierst. En ik wel angstig weer. En die komt dan weer waarom in die club. Ja, dan mag je wel heel goed zitten gaan en heel goed praten gaan om dat weer uit te praten. Dat kan. Je mag er net rancuneus wezen. Maar wow, dit is wel even een fundamenteel iets, vind ik. Maar goed. Maar wat een kans, Jan. Ja, dat ik het mee. Ik wil nog altijd wel graag een namen jaren van waar maar nou die naar je trainer worden. Ja, maar zo kom je er net van aan natuurlijk. Nee, maar ik ben echt van plan een namen te zitten. Dat heeft geen enkele zin. Heb je geen zin? Nee, ik vind dat degene die daar ook gaan, die maar dat bepalen. En die wil ik net voor de voeten rennen. Als ik nou een naam zit, dan wist ik precies hoe het werkt. Je hebt een vent van die en die en die is die op. Maar je hebt toch wel je eigen vakker? Ja, maar die hoeft er net zitten. Nee, maar ik vreeg je er wel maar nou. Je kan ik nee zeggen ze dan. Ja, dat doe ik dus nou. Okay. Maar hij zit wel op dat listje wat ik neem zeg. Nee. Oh, ik net. Goed zo. Nou ja, Robert Veldman. Dat zoek in, Robert Veldman. Toch? Van Club Brugge. Dat is in ieder geval mijn ideale kandidaat. Alleen het probleem is, hij is net per direct beschikbaar. Nou, de vraag is of dat ze is. Hij had een contract voor onbepaalde tijd, hè, dus hij zal wel uitgekocht worden matten. En bij Club Brugge, hij is de trainer van Jong Club Brugge, ben je heel tevreden met hem. En volgens mij is er wel wat interesse van oorclubs in hem. Dus dat speelt alweer wel een rol. Ja, maar als wij deze Club Brugge dan, Robin Veldman, zit je dan bewust gewoon even naar de tafel te chansen van ik hoop net dat ik nog een vraag hoe krijg. Of word je daar wel wat toe zeggen over Robin Veldman? Nou, ik ken hem hartstikke goed. Toen ik weer omkwam ben bij Heerenveen, toen was hij trainer van onder de 15 of onder de 16. Later weer de 4 jaar is. Nou ja, toen is hij naar Ajax gegaan en toen zei hij zijn reizen. Die reis had ik ook volgen. Had ik nog een keer, een jaar of zo, had erbij bij Stuurswest. Had ik met zitten te filosoferen, hoe wat er nou woe en wat koeën. Maar toen deed dat zich voor dat er een Brugge koe en dan kon ik nog ergens zo zijn. Nou ja, er ben wel meer jongens waar contact mee had. Maar is hij een goede trainer? Ja, hij is een goede trainer. Hij is zeer up-to-date. Hij had onderhand aardig wat ervaring op die, maar hij had natuurlijk bij Anderlecht een hier eerste trainer was. Hij had er in Schotland was, dat is mislukt. Maar dat mislukken kwam net terug hun, maar dat kwam met name door de eigenaar die plotseling allerlei andere dingen betocht. Ja, ik denk dat het een goede trainer is. Maar ik ga net met hem nog met hem discussiëren of praten of wat dan ook. Nee, helder. Geert, want dan is het al even een skofje stil. Heerlijk. Ja, lekker hè? Vind je het lekker? Ja, toch? Nou, wie is net bij Cambuur? Volendam Cambuur. Nee, ik zie het in mijn hokje. Dus is het in plaatje draaien. En wij hier een debuut van collega Willem Vermeld voor. Die koer net een broederdebuut treffen, maar zo'n waardeloze wedstrijd. Maar vooruit, wij zijn hier nog maar rustig gewoon, net te lang, komt al weer goed. Maar Hinzigin, is Kai van Kons, Cambuur? Nee, 5 minuten, Jamie Jacobs. Boom. 23 minuten, nou binnen je al jaren weer 2-0. Toen wist ik het eigenlijk wel. Vier man scoren, wist je traditionele goals. Het is dat je de radio presenteren moest en oors hier is hem uitzet. Nou ja, wij vongen dat dan weer op, maar de mooiste muziek die ze maar betekent. Ja, dus dan hoor je die lustra's goed vast. En wij weten wel hoe wij ons volk beet houden moeten. Nee, maar ze weer echt kansloos aan. Ja? Even jaren naar Henk de Jong, wat hij zei naar Oudin. Ja. Ik moet wel zeggen dat we er eigenlijk te kwad komen op alle vlakken. Ja? Dat we verlenen van de terechte kampioen. En ik vond kwaliteit, doelpuntkwaliteit,
fysiek, maar ik slimheid. Hè. Dus zij winnen gewoon voor u een geweldige leerwedstrijd West. Net nog met de competitie, maar we hebben ons voordeel met de waarmaat in de komende wedstrijden. Ja, hij neemt het een leerwedstrijd, geen schijn van Koons. Ja. Toch eventjes de rol van de scheidsrechter. Ja, ik heb net jongen, hè. Hij ik net. Hij zegt die uitreding van Milan, de Haan ik net. Nee, die heb ik begrepen. Hier wel ietsje Nou, die absoluut. Hij ook ietsje zwaarder strafwerk in. De wedstrijd kan Volendam. Nee, Steekjactie, jongen. Ja, die uitreding, die tweede uitreding van die middenvelder, de Haan. De Haan. Nee, Ja. die hier er eigenlijk om had, mijn tweede gele kaart Ja, gebeurde hier net. erop. Ja, dat en een hier paar erop. minuten later zwaar hij voor de assist van de 2-0. En toen is het eigenlijk wel helemaal gebeurd. Dat is examen goed. Boeien. Boeien. Ja. Nou, Nee, ja, omdat je verliest die wedstrijd kansloos. Dus of dan eventueel een tweede gele kaart, ja of nee, dan denk ik, ja, we ben hebben wel door. maar rol weer. Ik vind het een beetje boeien, hoor. echt hier? Ja, kom op, Weet zeg. je wat, Ze- dat die ze- mooie ze- voet? ze- En waarom wisselde Henk die wissels naar de rust? Toen klapt dat helemaal in elkaar. Weer het nog minder. Is er weer een Moeten we het daar even over Zie je hebben? weer een Lamperotie 3-0? Nou ja, goed, Jim zei ze boeien. Even jaren dan wat Mark Diemers het echt boeien Nee, die vindt. zei het Even net jaren. boeien. Ja, ik denk dat er nog wat aantal discutabele momenten van onze scheidsrechter was. Die vond zichzelf vandaag heel goed, maar ik denk dat er één man slechter was dan wij en dat was de scheidsrechter. Waarom? Nou ja, goed, ik weet niet of je de eerste helft hebt gezien, maar er wordt een overtreding op mij gemaakt wat gewoon een tweede gele kaart is, 100.000%. Van de Haan. Penalty is discutabel, dan scoren wij nog met een handsbal. Balk heeft nog de hand van God, die scoort nog met een handsbal, dus ik denk dat hij 3 dingen volledig over het hoofd ziet. Dus dat is denk ik heel matig van de scheidsrechter. Nou, Weet je dus wie er slecht was? Nou? Mark Diemers. Kun je een beetje een spiegeltje voorhouden? Ik erger me kapot om die spelers. Die bijvoorbeeld bij Ajax AZ dat theater en dat misbaar richting die Dennis Higler. Compleet fileert die man, die Dennis Higler. Higler had een fout maken, klopt. En dat had hij zelf ook wat terug. Maar maak hem dan helemaal maar de Groen League matje. Ik bedoel, hij is uit via de netjes, Mark. Ja. Maar, kom op. Trek even. Je hebt 4-0 Flen. Die beslissingen had hij nou wel of net goed maken hierin. Die wedstrijd nog steeds kansloos Flen. Dus dan keer je dan als een man steen naar de wedstrijd. En ze is dan van waar die wedstrijd kansloos is Flen. Ja, scheidsrechter, als er een vraag ook krijgt, je ja, je had wat verkeerde beslissingen maken. Prima. Maar waarom maak je altijd die scheidsrechter compleet maar de Groen League match? Maar ze zitten natuurlijk nog vol in de emoties. Ze komen krek van het veld hoor. Je bent inderdaad vernederd. En die rol en de scheidsrechter heeft een cruciale rol spelen. Ik kan me er alles bij voorstellen. Jou ik? Alles net. Nee? Nee, ik wil een beetje meer roelingers. Je maakt... scheidsrechterwijzen is ik moeilijk. Maar ik eerlijk daar aan dat de scheidsrechter in de eerste divisie, dat ben net de beste. Dat ben hele jongen die opgeleid worden en die ben verrekte jong, dus je hebt heel weinig ervaring. Nou ja, en dus maak je zich fouten, dat jet erbij. Ze ben ook geloof dat ze daar geen Farha, waardoor ze leidt aan de lopende band stil. Ja, maar die goal, want Remco Balk die maakt het dus. Alle Maradona, een doelpunt bij de hoorn. Pikt in de Ja, ring. maar hij telt, ja, ik vind het eigenlijk heel dom van Balk, want normaal sprutsen bij een VAR is het gewoon spelbederf, is het tweede gele kaart. Een beetje schiet of er hier de actie want, hè? Ja. Dus in die zin, maar doe dat neemt die maar zeggen. Maar ik denk dat dat net zo is. Maar even waarom op Ja. de discipline van voetballers, die hebben echt de neiging om de fout te snel bij een oor te Altijd lezen. bij een oor, ja. Heel vaak bij de scheidsrechter. Ja. En je moet accepteert niet er ik bij. Hè? En hij houdt in, oké, constateren van hij hier het wel oorsdwang kent, maar het is net de schuld. Hè? Je bent zelf het meest altijd schuldig. Hè? Nou, vind ik. En dat vond ik bij AZ ik. Bij die jongen die het veld, ze zelf van het veld heel die Wout Goes. die kwam, als ik trainer wie kwam er bij mij op visite. Ja. Echt hier? Ik kan me er alles bij voorstellen. Nee. Wat een waardeloze scheidsrechter. Ja, jongen, maar dat begint. Ik heb midjes, want mijn kleinzoon ben gek van Newcastle en Liverpool. Dus we hebben juist er in je De League Cup. en dan hebben wij Newcastle. En als just wat hoe die man zich gaat dragen, hoe die knokken, hoe die duels gaan. En ik gebeurt ik wel eens wat, maar ze gaan staan, die scheidsrechter de hele wedstrijd geen kaart, jong. Dat hoefde direct naar de waar, want ze gaan al hier, oké, accepteren, wegwezen. Ja. Nou ja, Maar en aan de slot had ik wel eens naar de scheidsrechter ter wedstrijd. Zelfs notabene 2 wedstrijden scoort, omdat hij hem negatief uitletten hier de scheidsrechter. ja, maar dat weer hoors. Dat hadden ze met mij ook wel dingen. Jo, hebben een keer lulsandje, Roelof Luiken. Ja, dat meen 3 je- keer raden trouwens waar de scheidsrechter is bij de helden van Jereveen. Ja, maar de beste die dat nou niet meer. Hè. Maar de beste vroeger die hakken bij Ajax Heerenveen of Feyenoord Heerenveen, wie Roelof Luiken. Net toen er jong wie. Maar toen er ouder wie, toen lutste hem van de wereld
stelde niks meer aan. Hij fluitte, zat te fluiten. En dus hier we beide er even volle les van of helemaal geen les van. Maar als er een has die komt... De heer Van Hooydonk juist regulier gewoon in die Ja. En die... Maar Calimero en dat de Grutte top draaien, dat is bevoorrecht. Als dat al in op een rij, dat is gegarandeerd weer. Dus als Toon daar spelers, dan krijg de dubieuze gevallen vallen altijd naar hun goed uit. Bij Ajax, Feyenoord, PSV, kan je de klok erop gelijk zetten. Dat is de gelijk gewoon. Dus dat gevoel heb ik altijd wel een beetje. Nou ja, goed, mijn lijn toen vond ik dat ik helemaal gelijk hier. Trouwens, ik nooit je excuses om binnen, hè? Je hebt nooit wel waarom naam. Nee. Want de vraag is met jou, wat heb je gezegd van? Ik zei lul en ik meen het ook. Nou ja, ik leer. Toen kreeg ik een boete. €150. Nee, zo'n 100. Zo'n 100? Ja. Oh. Had ik betalen? Ja, iets. En ik ben direct wel rouwsteward. God, wie heette die man? Dat weet ik niet meer. Maar die kwam, Heerenveen RKC. En Arjen Ebbingen speelde stopper en die heeft van die lange uitschuifbare benen. Ja. En daar kan je dus makkelijk zijn oren rennen. Dus je zet zijn dingen in, jongen rent er zijn oren. En wie op slag van de rust 1-0. Penalty, 1-0. En dan hebben we uiteindelijk wonnen we met 3-1 of zo, maar het was 1-0. En die scheidsrechter kwam van veel touw, sapperman met de bal op een hand. Ik roep en ik tik de bal van en dan zie ik op de tribune. Oh, rode kaart, ja? Ja. Oh, dat is wel een beetje bennacht. Ja, dat is ik ben niks zou doen. Dat kost hem minder dan zo'n €150, hoop ik. Maar goed, ik wil me zeggen van... soms zit je gewoon een beetje in de emotie. Dat hier Mark Diemers... ik snap die emotie dat wel. die Bert van der Brink, ik. Bert van der Brink. Bert van der Brink. Om eens even een jouw kind Bert van der Brink? Bert van der Brink? Dat is een van die sponsors. Nee, dat is nou ja, hij heeft een hele producenten in Cambuur stop, want hij heeft een hele product van die certificaten gekocht. Ja. Dat is prima, want daar heeft die Cambuur natuurlijk geweldig mee geholpen. Ja. Die certificaten die had, die leverde hem een zit-op in het stichtingsbestuur. Ja. Dus hij is officieel bestuurder van Cambuur. Nou, en nou komt de clue weer. Dan heeft hij ooit eens een keer een allervreemdste bericht op de Facebook-site van Cambuur zetten. De baanden die hengt de jongen, de baanden die... En verdorie, de hek toen wat verzorgd. Ik denk, nou het Bert... Dat heeft hij verleerd. Dat denk ik, ja. En het een berisping van Geert van Thun gekregen. Ja. Nou, dat doet hij net nog een keer. Berisping van de senior van deze podcast kregen. Ja. Nou, gaan we niet weer doen. Wat gebeurt er? Laat me zien. Dit is een videoartikel van SC Cambuur, van de club zelf. En dan zet hij zijn commentaar daaronder. En dan zei hij letterlijk: wat een slap gezwets door twee oude mannen die tonnen betaald krijgen en niet presteren. Wat een schril contrast met wat Volendam ervoor doet om kampioen te worden. Triest. Ja. Dat zei Bert van der Brink. Hoe krijg je dat nou in je kop? Omdat door je eigen club te zijn. Bovendien, ik heb die interviews even nooit en werd het omgekeerd. Die staan op YouTube. Dus maak het toch de verslagjouwer van Cambuur zelf. Die had praten met Michael de Leeuw en met Henk de Jong. Nou, die zei ze eigenlijk geen onvertogen woord. Die zei ze alleen nog maar. Ja, jongens, we zijn van het veel te rost. En Volendam weer 100 keer beter. Zeuren net door skiertjes niks. Zei oké, zelf verloren. Dat is nou even een beetje jammer. Wat is dat triest man? Het is toch sport? Je kunt dus een wedstrijd verliezen. Je kunt samen verliezen. Dat kan gebeuren. Ja. En dan komt zo'n vent. Nou, dan denk ik, het is wel gewoon dan word ik weer. Een piekenboer uit Ermelo. Ja, nou ja, dat bedoel ik. Nee, maar dat mag ik net zeggen. Ik zelf fatsoenlijk gewoon. Dan komt zo'n man, mooi samen berjocht. Dan denk ik, doe het net, jongen. Doe het net. Onfatsoenlijk. Dat moet je niet doen. Goed zo, jongens. We maken even een berichtje naar de wedstrijd van komende snuur. De helden van Heerenveen. Er komen natuurlijk een heel soort spelers. Maar nou is mijn vraag aan jou. Waar vinden jou nou eigenlijk de allerbeste speler van de laatste 30 jaar? En dan kom ik heel diep met een keuze. En dan maakt jou zeggen van waar van deze twee vinden jou dan persoonlijk de beste? Oké. Ja? Brand maar los. Nou, we beginnen makkelijk. Ja? Said Bakati of Mika Nurmela? Nurmela. Nurmela of Igor Korniev? Korniev. Korniev of Kamataru? Korniev. Korniev of Petter Hansson? Onvergelijkbaar. Dat weet ik. Ja. Ja, Hansson. Hansson of Marcus Aalbek? Hansson. Petter Hansson of Alfred Finn Bogason? Hansson. Petter Hansson of Jon Dahl Tomasson? Thomasson. Jon Dahl Tomasson, Ruud van Nistelrooy? Nestroy. Van Nistelrooy of Klaas-Jan Huntelaar? Nestroy. Van Nistelrooy of Afonso Alves? Ja, Alves vooruit. Vooruit, Alves. En de laatste, het kind het missen, Afonso Alves of
Abel Enstra. Abel. Natuurlijk. Maar goed, die Van de hebben... laatste 20 Richards, toch? Ja, oh ja, dat... Oh ja. Die is hetzelfde, die is toch? Maar jou het wel on, natuurlijk los van Abel Enstra, maar Afonso Alves in het seizoen dat hij hier voetballen had hij wel wat losmaken. Hij had wel wat teweeggebracht. Ja, ik kon fantastisch spelen voetballen. En ik kon goals maken. Hè? En uit niks en vrije trap weer een goal. Hè? Ja, maar Elke vrije trap op de helft van de chinstander wie een kans. Ja, weer onvoorstelbaar. Hè? Hoe die jongens skoppen koeien. En hoeveel gevoel dat er is voor hier. En dat die er net altijd, maar altijd die, dan weer ik net te horen. Hè? 29 wedstrijden, 44 doelpunten. Ja, dat is echt een ongelooflijk hoop. Ja. Vooral die uitgoal daar bij Chin Grains. Ja. Dat weer een onmogelijke hoek, heel scheef voor de goal. Ja. Skeert hij maar in de kruising. Maar het denkt Gert-Jan Verbeek hetzelfde hoe als jou? Want die had natuurlijk wel wat bonje met hem hoorn. Ja, maar Gert-Jan denkt er wel, als voetballer denkt je, ja, Gert-Jan er wel over, ja. Ja, dat hebben we laatst er over gehoord. Hadden dat verhaal ik nog verteld. Dat er net opdaging kwam en dat soort dingen. Maar in eindfase wie natuurlijk hoogst ongelukkig. Maar dat die ik met al hier met centen te maken. Hè? Ja. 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 Maar hij had nooit Roski aan van de club, hè? Nee, hij had nooit Oski nog. Nee. Hij neemt nou Oski. Ja, precies. Hij Vind ik komt mooi. bij vrouwen Ben Ja. en hij neemt nou Oski. Is dat diezelfde vrouw waar die mee op een foto stier? Eh, Ooit weer ergens hem hier weer plaatsen? die van Instagram. Op Instagram. Instagram? En dat is wel vermakelijk zo dan een keer ja, te vertellen. zeker. Omdat Nou, ja, de is goed dat leven, zie- lekker zo is ze. Ja, En de mooie vrouw. Bellen horen. Het is een mooie vraag. Ja, en het is schitterende Omjouwing. natuur. Schitterend. Ja, dat zeg ik dan weer. Met z'n waaien. Met z'n waaien, prachtig. Goed, we hebben ook een joggersvraag. Een joggersvraag. En te winnen 2 kaarten van deze speciale wedstrijd van Helden voor Heerenveen. Hey. Trouwens, Afonso Alves, zit hij bij jou in het overtal of bij Gert-Jan? Gert-Jan. Ja. Oké, dubbele dekking? Die komt erop, Arjen Hebbingen. Happy? Maar ik toch wel, laat er nou een vrije trap komt. Neemt Alves hem dan? Of Koniev? Of Pranjic? Of de wereldkampioen vrije trappen nemen? Juldriem? Dat is wel een dilemma Ja, natuurlijk. dat is jammer, maar Gert-Jan regelen. Ja, dat is al die Hoe weet ik net regelen? Oké. Maar goed, we hebben een joggersvraag. En het is eigenlijk net echt een vraag. Het is meer van, wat is die all-time favoriete speler bij SC Heerenveen? Kun je winnen 2 kaarten voor deze speciale wedstrijd? Nou, Geert. vrienden, ja, daar komt hij weer, jongens. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Voor jou is voort alsof het helemaal niks kost. En het kost je ook niks. Krijg je 2 kaarten voor die prachtige wedstrijd van Kommerden Steun in het Abel Enstra Stadion. 30 hier Abel Enstra Stadion. Ooit waar het stadion iepene bij een ferme trap van toen nog Prins Willem-Alexander. En we staan er bij stil en we voetballen. Maar geweldige voetballers. Waar wie de allerbeste neffens die, laat het u weten. sport@omroepfriesland.nl en maak je kans op 2 kaarten. Het wordt een geweldige jongen. En als dan uiteindelijk toch nog wat mensen achterlitten mast die net naar het stadion kennen, dan het daar een goed nice. Oh ja? Ja. Want, oh ja, we zijn live op televisie. We zijn live op televisie. Ja, dat is een primeur. Ik voel het heel mooi berichtje. Ja, ik vond het ook een heel mooi berichtje. Ja, maar hij is goed Maar in. ik koop hem net echt lekker in. Hey, Maar goed, voor open goal, mooi denk ik berichtje. wel. Ja, mooi berichtje. We sturen de wedstrijd Helden van Heerenveen live uit bij Omroep Friesland. Jouw wacht beginnen. Ja, wacht beginnen. 8 uur de wedstrijd. Zeker. 3 keer 24 Waar minuten. doen we dat van? Wie Roelof dat Ik maak het commentaar. commentaar aan. Ik ga de eer om dat te doen. Aha. Ja. En ik beziek je de omballingen. Dan zit ik even. Ik zie jou even op. Dit is de wedstrijd. Ja. Oh, gezellig. Ja, toch? Wist toch wel, foppen jongen, ik vertel ik nog wel een verhaal in de provincie. En dan kom ik altijd op mijn allereerste wedstrijd die in het betellen voetbal. En dat weer de legendarische wedstrijd voor de beker Sportclub Heerenveen en PSV. Oh, dat weer mooi. Goh, Ja. wat dat een mooie weer. Ja. Hè? Erik Tammer. Erik Tammer Ja. en Marco Rolfsen. Rolfsen, ja. Ja. En dat weer natuurlijk fantastisch. Maar Wim de Ron overigens op een goal Ja, bij klopt, ja. PSV. Ja. Maar Mario. dat moest verlengd worden, wist nog? Ja. En het wie zat er ook daar. Het wie het Orenstadion, Ja, hè? het Orenstadion. En elke lok zie je het op de tribune en ik kijk in plak. Dus ik zie het alweer een amateurwedstrijd langs de lijn. Ja. Ik je nou vind niet meer dat voorstellen mooi. wat Ik het weer krijg het nou machtig. nog, jongen. Jongen, schitterend. En maar dan weer die wedstrijd dienen en dan moest er dus verlengd worden. En dan heb ik daar interviewd. Dat kon hier gewoon. Als het nou door de wist, mooi mitrailleur van het veld Ja. toch hier spelen. Ja. Nee, En maar dat dat kon is je. ja. En ik interviewde ook weer Erik Tammer. Mooi doelpunt, Erik. Ja, Mooi. gewoon op het veld. Ja, die scoorde in de trein, Joris Bruut. 2 minuten later die stoom van de microfoon. Wij staan bij Heerenveen Mooi altijd dier. jarenlang gewoon op de nooiste kleikamer. Gewoon in de gong. Ja. En dan kwam je hem de kleikamer uit. En dan stien we dan de stien wij gelijk al wel. klaar bij Ja, de machtig. microfoon. De eerste emotie. Ja. Ja. Lekker scheidsrechters Wie afzeiken. Westerhof toen trainer
van PSV. Ja. Ja, en die moest ik ook interviewen voor Omroep Brabant. En dat die bij, jongen, ik wilde gewoon bij Woy rukt, jongen, terug al die mensen niet om die Westerhof heen te staan. Maar die denken, die vent uit de wien houden. Hij woel wel, maar ik was direct binnen. Ik denk, dit is betaald voetbal. Dit is al wat zo en is net zie je op een keer. Maar ik vond het wel fantastisch. Ja, een van de mooiste wedstrijden nooit. Ja, dat is ja. Nou ja. Ik van mijn allermooiste wedstrijd had niks met Jereveen uit te stellen. Wie voor de beker? Jouwer Grains. Is dat nog wel? Ja, Van de zeker beker. mooi. Ja. Een lichtwedstrijd. Ja. Voor de Jouwer. Ja. Johnny de Jonge scoorde toen net voor mij. Johnny Dulle. Johnny Dulle. Die kabel er ook bij jullie in de Johnny selectie. Dulle. En toen kwam en die man... Martin Drent kwam erin. Ja, Drent kwam erin. Maar ook die middenvelder die bij Heerenveen spelen had. Die maakt ook een goal. Ik ben zijn naam... Van Grains? Ja, bij Grains. Van Gessel? Ja. Sander Sander van van Gessel. Gessel, Sander ja. van Die Gessel. scoorde. Ja, Maar ik die weet wel scoorde. van Jouwer kwam 12 voor. En Ja. toen dacht Ron Jans van, het is nou mooi West. Die lange Drent erin. Die Drent erin. Prik, Point. 3 goals. Ja, Volgens mij ja. 12 Jouwer. Maar goed, we dwalen helemaal door, jongens. Maar wel Want heerlijk, hè? ik wil nog even melden wat de winnaar van Verliezen Week is. Dat is Rutger Bielsmuut Kwaaiem. Weet je wat hij woen heeft? Ja. Het kriespakket van Sander van der Heijden. Kriespakket van Sander. Alles hoe datum. Alles is hoe datum, maar het wie wel van Sander. Wie wil voor Sander? We hebben een aantal sjoggersvragen, Foppe. Een aantal sjoggersvragen die binnenkwamen. Mag ik nog even? Johnny de Jonge wie het wel, ja? Dat Johnny de Jonge. Johnny de Jonge? Ja, die scoorde Ja, net Johnny 3-0 de en de 2-0. En toen werd het 2-1 Johnny van de Gessel. 2-2 Martin Drent. Ja. 486 Net Johnny Dulle net scoort? Nee. Oké. Goed zo. Een Goeie paar joggersvragen. Ja. Foppe, welke speler moet Jereveen opheljen om meer creativiteit in de ploeg te krijgen? Ja. Ja, want we binden toch Oerinjes. Jereveen hier Ejouk, Assaidi, Sarawi. We hier altijd hele attractieve, spectaculaire voetballers. Die hebben we nou helemaal net. Die Jos Boeten van Volendam. Oltziek. Ultsi. Ja. De eerste werk contact, ja. Die en goed voetballen. Ja. Dat is goed. En hij kan ook penalties nemen. Ja. Die Ros die trekt in. Ja, dus Ultschik. Nou, dat is, Ultschik. prima. Dan Joost Sieten, nog een joggersvraag. Joost Sieten, tijdens de wedstrijd in Heracles, naast Johan Hansma. Ja. Vraag, waar ga je me doorheen? Goed voetballen. Oh, dat is heel breed, hè? Dat is Ja, heel maar breed. Johan Kerswol, die had natuurlijk wel een verhaal. En Johan die weet precies, hij weet precies hoe ik denk. Maar die had natuurlijk niet verhaal. Ik weet wel 18 jaar of zo. Dus dan hebben we de opbouw, we hebben het middenveldspel, we hebben de verhouding tussen de linies en zo. Ja, dat staat er zelf ook. En hij is misschien met hem wel het meeste, want hij werkt in onvierder. Dus, Ja, met hem wel een hele hoop discussieerd of praten over hoe we nou voetballen, hoe doen we het nou. En al die jaren, dat verhoort het echt net, jouw visie op voetbal. Je wordt wel wat verhoren. Maar in het kader van die lessen die we het sport gingen, hoort Peter Bosik een enorm verhaal hoe zijn verhaal, hoe voetbal, hoe trainen, hoe dingen. Zo. Ja, nou je denkt van ja, dat kan ik ook vertellen, want dat is precies gelijk. Dus dingen verhoor je wel, maar dingen verhoor je veel meer in druk zetten naar voren. Dus het championship moeilijk met je om te voetballen. Maar als zij praat door opbouw, ja. Zo, ik vind het heel simpel. Als je weet dat het championship je probeert vast te zetten, dan begin je gewoon als keeper gewoon met 4 lange ballen. Wat doet het championship dan? Dan ga je ze net meer op die channel staan, maar dan zak je ze al in. En dan creëer je een eigen ruimte om op te bouwen. Dan beginnen we mee op te bouwen. Dan heb ik door Heerenveen. Ja. Dan beginnen we met het kwarte spel op te bouwen. Daar is al een hele hoop moeite bij. Dat championship die zet druk. En we zetten maar terug. We creëren onze eigen ongenoegen. Meer afwisseling. Ja, natuurlijk. Dus leer ik zei in Vonk altijd, het begint met Sjen. Als de bal naast is of achter is. Het eerste wat je doet, die tweede bal pakken van die jonkies aan de kant, daar lezen en ja, dan ga je al tjoen. Maar wat nou gebeurt is, Andries krijgt een bal. Hij wacht 4 minuten, ik doe nou even weer. Hij leidt hem del, hij shot, hij neemt een aanloop. Dan leidt de bal nog een keer in het midden van de goal. Dan komt hij daar naast. En dan ben ik bij wie spreken 4 minuten om. En waar zit die meesten nou voor? Dan erger ik mij al deer. Ja. Want ik denk van, Dan vind je jezelf een Noordzeur. Ja, oké. Nou ja, ik zit nou... Nee, maar ik snap het. Ik snap het Zit ik nou helemaal. te zeuren? Maar dit is geen zeuren. Dat die En oude weet je wat ik al verteld? Dat die keeper van Volendam, Sint Cambuur, Ja. hij luistert al hier achter del. Ja, maar als je nou, dat soort dingen interesseren me maatloos. Had ik jongen naar Arsenal, zijn PSV Arsenal. Ja. Die wedstrijd die ze PSV kansloos. Zo Die had Arsenal had 2 keer opbouwd, voor achter nou. En voor de rest is alleen maar lange bal bal spelen. spelen, ja. En mooi. PSV heeft er zo ongelooflijk op moeite mee. Moest net weten. En lange bal en dan ongesluiten, zwaar je de tweede bal winnen. Ja. Dan krijg ik een systeem van mij. Maar we zitten zo vast in uw stramien dat we dat net. We herkennen horen dingen Ja, niet maar het meer. is toch ook een ergernis dat die uittrapen.
dan moeten die 16 meter staan, die Chin-partij. En dat gaat maar heen en weer voor die goal los. Tot vervelens toe. Totdat er eindelijk in is die denkt, kut, hij zit bij je op het jen en die verliest de bal weer door. Ik vind dat zo onvoorstelbaar dom eigenlijk. Ja, wat ik soms net snap is een doeltrap van de doelman. Die jouwt hem breed naar de centrale verdediger. Ja. In de eigen 16 meter. In de eigen 16, die speelt hem dan weer om. Ja. En dan komt de lange bal van de keeper. En wist wat het idee wat erachter is? Nou? Dan haal je de bal in het midden. Ja, dat is het idee. Dus Wat zit hij dan de oren zit daar en de keeper zit hier. En de bal die leidt hij speelt hem daar en dan krijgt hij hem weer om. Ziet een eindje naar voren en dan jouwt het toch de lange bal. En het idee is van, dan komt de bal in het midden bij. Ja, maar je kunt toch wel een beetje scheefskoppen? Dat kent toch elke niet? Ja, monsieur, voetbal hebben wij alles wat we doen en Chen wat we doen en analyseren wat we doen, hebben we een soort wetenschap van maken. En de vraag is of de wetenschap altijd wel goed is. Ja. Hè? Dat is met die data, ze sturen mij de data van de verhaling van Heerenveen. Die krijg ik altijd opsturen. Expected goals of hoe vallen ze eraan? Nee, hoeveel ze roen, hoeveel ze start. Maar dat interesseert me niks. Wat mij interesseert is van, oké, als je nou druk zet op de bal, dan moet je dus 10 meter sprinten of 4 meter sprinten. Dat wil ik weten, als ze dat doen. En dat goed is. Als ze denken. Dus dan moet je eigenlijk die data weer helemaal uitknippen. Zeggen van, ik wil die momenten, die wil ik hebben. Maar het totale beeld, hoeveel hard in je sprint of hoeveel had 12 kilometer of 14, dat interesseert me niks. Bayern München rent van alle ploegen in de Duitse divisie het minst afstanden. Dus die zetten, er has een gemiddelde van alle jaar, dat het gemiddelde 12 kilometer is. Bayern München zit op 11 kilometer. Maar die hebben een start- of een sprintafstand weer van alle jaar 4 bij het heegste. Ja. Dus die rennen volle minder, maar die rennen op het goede moment volle beter. Ja. En denk je dit om? Ja, want als je dan steeds aan wedstrijd zit te zien, hè, want dat wie hier kan het al zijn, ik hiet sterren de kort. Jereveen Heracles. Erger je dan ik? Hoe Jereveen voetballt? Of is dit het gewoon? Ja, ik denk dat het zo ongeveer zo is. Hè. Dus sommige dingen verbazen me wel. Hè, Wat verbaast je? Nou, als je de bal hebt, dan zijn er 2 dingen die dwaan moeten. Je moet ruimte creëren en je moet tijd creëren. En als je geen ruimte creëert, creëer ik geen tijd. Ben ik ingewikkeld? Ja. Nee, hè? Nou, als je naar uw middenveld juist, dus om ruimte te creëren, dan gaat Smans diep. Die loopt voort, die rent laatst in de voorhoede. En die oren 2 middenvelders, die komen, en Van Ees zeker, komt altijd naar de bal toe. En die komt altijd naar de bal toe, bij de bal, als het diep maar naar de spits of naar Smans toe, die verspetter. Omdat er de ruimte iets maakt. In plaats van dat het voortbloot, en op het goede moment komt er rent altijd de ruimte dicht. Nou, als uw rechterstopper de bal had, wat doet er dan? Dan rent er altijd naar de rechterkant, naar Broude. Ja, Broude. En dan is er 4 meter vrouw en dan speelt hij de bal. Ja. En dan zit Broude hartstikke op slot. En dan moet hij het oplossen. Nou, dat soort dingen, dat verbaast me. Daar erger ik me net meer om, maar het gebeurt heel vaak. Maar hoeveel van die man op het veld denk je nou van, goh, die kan wel goed voetballen? Nou, ik vind dat Smaans aardig voetballen kan, maar dat nog een hele hoop leren, vind ik. In de zin van Het vallen maar de bal rennen. ja, maar dat is de eerste bal. Dus dat is hoe ik de bal krijg. Als de buurtjes hoe ze de bal krijgen, dan krijg je de meeste de bal haast altijd met de reg naar de goal van het Champions. Dus de effect ervan is dat je dus geen tijd meer hebt. Dus als het overstiest, als ik hier op een draait zie en dan krijg je de bal van mij spelen, dan heb ik al jongen daar, want dan heb ik tijd en ruimte gecreëerd. Nou, dat is de eerste te weinig. Nou ja, en dat doet Smans, dus die krijgt een bal. En als je de eerste bal goed aannemen, dus hier per se aannemen, dan heb je jezelf tijd gecreëerd. Maar dat doet er net. Dus wat maakt er dan? Maakt er eigenlijk wel rennen. Nou, en dan zie ik het een oplossing. Nou ja, rent er hem heel vaak vast. Maar dit is gewoon te trainen. Dit heeft niks te steken met kwaliteit. Dit is te trainen. Dit is volgens mij uitlezen. En als je zegt, oké, Smans, dan zit ik bij de zeuren. We doen 4 plus 3 en daar is het altijd in het midden. Dus 4, 1 op de boetekant, 1 hier op de boetekant, 1 in het midden. En daar is het altijd in het midden. 1 oplossing, elke bal 2 keer uitzien. En dat doen we gewoon weekend achter elkaar. Maar zie wat er gebeurt. Dat vindt er heel vervelend, maar dat dwingt hem om na te denken. Ja. En als hij begint na te denken, begint er straks beter te voetballen. Hij is zich helemaal niet bewust, denk ik. Ja. Ja, jongens. Mooi die. Ja, mooi. Ja, het klinkt heel logisch. Nog voor die wedstrijd van, dat wie wel heel min. Ik vond vooral de onval. En zodra Seboui, Lukovic of Ali Reza de bal kregen, viel ik me fot.
Ja. Of balverlies, of dom het vast erin. Maar Lukovic is het... Want ja, is dat het zei ze niet. van tevoren al. Want Jo heeft het heel vaak over kapstokspitsen. Ja. Nou, Lukovic, dat zei Ferry de Haan gelijk al, is geen kapstokspits. Nou, dat hij gelijk heeft, hè. Het spat allemaal... Maar alle waar is hij van nou voor? de- Hij is ook niet snel. Nee. Nee. Wat had hij wel? Ik kerst in de diepte, kerst ik haast net een bal. Nee. Nee. Wat had hij dan wel? Ja, want ik vind eigenlijk ik vind Nicolescu 4 de beste spits. Want Is hij? hij kwam er nou in. Hij mocht, nou wat wie het? 20 minuten mooi dan of zo. En hij wie 2 keer gevaarlijk. 1 keer gelijk doelgericht en een keer een kopbal. Ja. Dat hebben we van Lukovic niet zien. Nou goed, ik ken nog meer Joggers vragen. Gurboes onthoudt dat ik hield die beter dan eigenlijk ik dan Ali Reza en ik beter dan Seboui. Maar die Gurbis, ja, hij is natuurlijk wat jong. Hij krijgt 18 en dan moet je altijd een beetje voorzichtig Nee, mee dat is wezen. zo. Maar als hij komt, het is wel, daar ga je wel even voor het puntje voor op een stoel zitten. Ja. Toch? Er En gebeurt dat- wat. En dat doet hij nou als invaller. Dus je mag het nou even leren uit je beginnen. Dat is heel wat oors, maar toch. Goed zo. Nog een Joggersvraag. Esper van E of Amara Condé? Waar zo'n jou opstellen op het middenveld? Van nee. Van E. En heb ik dan alles hoorn? Oh ja, nee, deze nog. Welke speler had jou het meest verrast bij zijn eigen ontwikkeling? Ja, No? no. Ik bedenk ze net, hè? Ja, Joris Rosbeck. Brouwer. Nou, Toch ja, wel goed, hè? die vind ik vond hem met de sneu en ik hartstikke een goed speler. En hier, ik oplossingen, die heb ik van tevoren nooit. Had de bal op zijn linkerpoort en je had hem helemaal cross op de andere kant. Die 2-3 keer. En die is echt een oplossing. Ja, die vind ik goed spelen. Hè? Ja. Die is momenteel. Hij is Ja. wat breder worden. Hij zei nou echt van, hij wil hem echt jochtje op de rechtsbackpositie. Ja. Hij is van origine middenvelder. Ja. Is dat verstandig? Nou ja, ik denk dat als er op middenveld komt en hij krijgt de tijd om zich te ontwikkelen, dat gewoon een goede middenvelder wordt. Hij had zich naar voren, hij had een goede techniek, had ik loopvermogen, hij is snel. Hè, dus nou ja, dat kan mij onheid denken, vind ik. Oké. Hoe komt het met die assistent, Jeroen Burghout, Geert? Ja, Want die het zien, contract wordt net verlengd. Nee, wordt net verlengd. Vriend Lieke heeft totaal jochting gekregen van de technisch manager Lars Lamboy. Ja. Is dat een noffelijk peteer? Nou, nee, eigenlijk net, moet ik eerlijk zeggen. Het is, nou ja, het bent van die dingen. Burghout zijn contract wordt net verlengd. Ik vreeg je Lamboy, ik heb het er even over hebben. Dat die op het toen was iets voor de training. Hij zei, nee, nou net voor de wedstrijd. Oké, wanneer wel? Teasing. Mooi. Teasing in het stadion. Burghout is er, Lamboy is er. We vregen Burghout, hoe zit dat nou? Wat vind je ervan? En waarom is dat dan? Hij houdt, nou, na vermogen een goed antwoord. Dan ging ik naar Lamboy en die stel ik dezelfde vraag. Waarom had hij een man voort? En dan gebeurt er iets... dat is heel apart. Ik mag dat wel even goed analyseren. Het kan ik om mij het zelfs lezen. Hè? Dat je, Vaak is dat zo. Maar mensen ergens net dat je denkt, ik heb er net echt een klik mee. Dan moet je jezelf even omskeren. Ik heb ervaringen nog, omdat het waanzinnig is zezen. En toch heb ik altijd het gevoel dat ik bij Lars Lamboy eerst de Berlijnse muur opbrekken moet voordat wij tot een peteer komen. En ik zei, dat kan ik goed bij mij lezen als bij Lamboy, maar ik krijg net volle waarom. Ja, we willen, we ander hebben profiel. een ander profiel. Oké, wat is dat profiel? Nou ja, ik zei, is dat profiel dan misschien Dennis van der Ree? Want daar heb je mee gesproken. Nee. Het kwam maar net los, weet je wel. En dan hij op een bepaald moment het idee, nou ja, laat me lopen. Ja, dat wordt net. Nee. En, Maar Henk de Jong ik vind voert toch wel via mij Burghout? ja, maar dat is dus en dat vond ik een opmerkelijk aspect in wat hij zei. Want Henk de Jong die had ongeveer bij Burghout dat het hartstikke goed gaat. Burghout zei dat ook, gaat hartstikke goed met Henk. Dus je zoon zei ze, Henk had er een stem in, waar het zijn assistent werd. Want Henk verlengt 2 jaar. Nou ja, en dan vreeg ik dat gewoon aan Boy. Het Henk er, ja, Henk die heeft daar ook een stem in. Ik denk, ja, maar Henk had zei dat hij wel trouw mooi Burghout en nou moet hij er toch uit. Dus ik vond het inhoudelijk echt wel wat wringen. En dat lag net aan mij. Stel nou, bijvoorbeeld, je bent H-trainer en je wil graag terug maar een assistent-trainer. Maar de clubleiding zei nee. Wat dacht je dan? Nee, dat hebben we van tevoren met de clubleiding bepraat. Hè? En ik In de ideale situatie. En ik vind dat de trainer dat bepaalt. Ja, tenzij die club, want die moet mij aan werken, elke dag op veld. Die clubleiding gaat met die trainer net volgen. Dan gaat het om de competenties. Wat kan die trainer dan goed en waarom wil ik hem hebben? Ja. Dan kan je dan discussiëren met de clubleiding. Hebben hij dat is gewoon een assistent. Dus een goede trainer en die doet wat er doen moet. Of we willen een haar die het meer persoonlijke aandacht houdt. Of we willen een haar die individuele ontwikkeling doet of dat soort dingen. Dus we hebben een oren nodig. Maar hij heeft mij kan het bepraten. Ja, en Henk is er uitermate transparant in geweest. Hij had eerlijk zijn, het moest verschrikkelijk
natuurlijk wennen met die 2 jonge jongens in mijn staf. Maar dat heeft hem geweldig ontwikkeld en ik ben uitermate tevreden. Burghout is met name verantwoordelijk voor het verdedigende aspect van Cambuur. Is hij had bijna de meeste goals, ja, zijn al 4 jaar omweer kregen, maar bijna de meeste goals in de KKD. Dus die zoen ze alles pleiter voor om hen erbij te houden. Nou ja, het is Cambuur zijn goede recht zien. Zijn contract erin en je wordt net verlengd. Dus daar kom ik net om, dat moet ze zelf weten. Maar nou ja, kortom, ik vond het een beetje wat een frustrerende. Nou ja, misschien hier Henk dat ik wel voor lezen matten gaan. Misschien had hij dat ik wel die in. Nou, Henk had het intern volgens mij, dat weet ik echt net. Maar Henk had zijn nooit direct zijn, ik zei er niks hoor. Mocht ik geen vragen, nee, zei ik niks hoor. Dus dat zei al iets van hoe hij in de materie zit, denk ik dan maar. En Peter van der Vlag dan, want de keeper steeds, die zoefot, maar die mag nou misschien toch blijven. Ja, Peter van der Vlag, dat is weer een oververhaal. Peter van der Vlag die heeft net een goede diploma's voor keepertrainer. Hij moet UEFA Pro 3 hebben. Hij doet nou 2. Dan moet hij 3 en nog dwan. Zolang hij dat net had, na je regel, hield ik van de KKD, maar hij naar training gaan, maar die echt net op een bank zitten. Dat is bij de club bekend. Die had zo van, nou ja, ze vinden hem toch wel een beetje de man van de club, want hij zit er heel lang. Misschien hartstikke kan weer voetballen. Ja, zeker. Hij ben heel jou zelfs. Nou ja, dus we zullen daar eens even naar zien wat we dwang kennen. Op de dag dat ik praat met Lamboy en Burghout, verschijnt er daarna een bericht op een website van Cambuur. En daar staat on persoon ik even in. En Henk en Peter van der Vlag gaat ik voort. En dan post de vrouw van Peter van der Vlag iets op Instagram. Die zei, dat is lekker, hier weten we niks van. Oh. Peter weet van niks. Ja, dat is als dat zij is dat natuurlijk een diep treurige zaak. Maar zit alles bij Cambuur al op Facebook? Bert van der Brink, de vrouw van Peter van der Vlag. Alles wordt gecommuniceerd via sociale media. De jongen ontkomst hebben op sociale media. Ik moet dat ik het uitbannen kom, maar helaas heeft dat wel nodig. Nou ja, dus... Ik zou het net zo leuk vinden trouwens als mijn vrouw iets hoe mijn werk op Facebook zet trouwens. Maar goed. Die vrouw is mooi, die man, teleurgesteld. Nee, die toont dat een snap ik stukje wel, solidariteit. Ja. Dat heb ik niks aan. Ik heb net zo volle problemen. Nou ja, hoe dan ook. Dus wij zeiden Peter van, lees het even nu. Ja, dat kan wel. En dan komt hij zeggen, nee, ik ga het niet uitleggen. Want we zitten in een belangrijke fase. Ik hou mij stil en het is best. En dan lezen kregen we nog een berichtje van Peter van der Vlag. Van Lamboy, het contact maar mee opnemen. Ze willen toch nog maar mee praten. Oh, hij kent wel goed met Lamboy. Dat zei ik niet. Dat weet ik niet. Hij zei dat Lamboy van hem jarenlitten had dat hij toch maar in praten wil. Okay. Dus dan is misschien die door nog net heel dal dicht. Dat is nog, nou ja, en dan komt Lamboy weer als hier aan tafel. Ja, nou ja. Zin in. Is dat zin in? Ja, nou wel. Nou, bel je hem op, zo'n deze. Bel je hem op. Ja, nou, je hebben ooit Lamboy hier aan tafel gehoord. Toen zie ik in Italië. Ja, en dat bleek een fantastische combinatie. Nou komt er trouwens een interlandweek aan. En dan komt de uitwedstrijd van Heerenveen in FC Utrecht. Dan zou eventueel die nieuwe trainer al op de bank zitten kunnen. Wat vind jou nou, zonder namen te nemen, waar moet die nieuwe trainer van Heerenveen hoe beschikken? Wat ben nou dat je zei? Wat zijn de skills? Ja, precies. Een profielschets was dat? Nou ja, wat is nou echt belangrijk met de nieuwe trainer van SC Heerenveen hoe beschikken moet? Hoe moet hij over voetbal denken? Wat is belangrijk? Ja. Wat een vraag, jongen. Ja, op het einde nog even? Ja, juist. Je zou je nooit hoe... Je kan in algemene zin wat zitten. Wat is dan een goede trainer? We hebben het correct nog niet. Met verstaan van voetbal, met verstaan van trainingsmethoden, hij moet periodiseren kennen. Hij moet goed met mensen kennen. Dat is hartstikke belangrijk. Maar bij Heerenveen is contact met het volk is ook heel belangrijk. Hè? Dus het gevoel hadden we bij deze club hier. Dat is hartstikke belangrijk. Maar dat is hoe nemen we dat? Uw DNA. Je had wel eens hij met weten wie Domen aan Nieuwenhuis is. Ja, bijvoorbeeld, zei iets. Ja. Weet je waar de mensen bij komen, hoe die wereld is. En zo, dat is hartstikke belangrijk. Weet Robin Veldman dat? Nou, ja, die weet het wel, ja. Die had in de buurt wennen, hè. Ja. Maar als je dus een vreemde eend helje, die moet we wennen, die moet we dit en dat. En die versteert de taal net. Nee. Dat hoed ik net per definitie, dat is ik flauwekul. Nee. Maar het is wel zo dat gevoel bij zijn club. Het is een plattelandsclub, zeg ik maar zeggen. Het is een regioclub. Die dwarpen eromheen zijn hartstikke belangrijk in de overlevering van
de supporters, ik weet het, hè, want mijn oudere dochter die woont in Langswijk, nou, die komen al jaar. En uit Akkerum komen ze al jaar. En dat kan je net voorstellen hoe een aantrekkingskracht dat had. Ja. En dat maakt het een bepaalde sfeer. Dat moet je snappen. En als je dat niet snappen, dan lukt het haast nooit. Ben je Lieke nieuwsgierig als mij, wat die nieuwe man wordt? Ja, ik ben heel nieuwsgierig. Ja. Ik. Goed jongens, we zijn onder eind van deze uitzending. We zijn daar onder overdenkingen. Je weet het, Foppe. Je moet er kiezen en we komen er net op waarom. Voor alle drie in je. We beginnen met Geert. Betje van der Brink, is dat een man met verstandige teksten of is dat een emotionele piekeboer? Ja, je moet gewoon kiezen en we komen er net op waarom. En let wel, Bert, luistert mooi. Ja? Ja, ik moet hem teleurstellen, maar Sjoen, wat hij nou weer publiceerd heeft, maar ik toch voor die emotionele piekeboer in. Ja. Okay, Ja. goed zo. Roelof, Henk Hedder of Henk Brugge? Henk Brugge. Henk Brugge. En de laatste is van Foppe. Foppe, wordt de helden van Heerenveen echt jouw allerlaatste wedstrijd of smaakt het naar meer? Nee, de laatste. Echt de laatste? Ja. Definitief. Ja. Goed zo, helder. Maak je dank, Ceze, voor je komst naar de podcast, want het zit er alweer op. Hij heeft weer de vorm, hè? Hij wie in vorm. Ja, voel je dat zelf, hè? Hij weer in vorm. No. Hij vond het weer. Ik voel je ook geen aardeseur, hè? Nee, zeker Alles niet. behalve een orde zeuren. Maar we vooral even van Dat we er nog even bij zetten. Dat zetten we er nog even bij. Goed, Nijwieken, dan ben we er weer met een nieuwe oorlevering van de Sportcast. Graag ontdaan, ontnijwieken.